Het eerste turboverkeersplein van Vlaanderen is bijna klaar. Maandag start er een nieuwe belangrijke fase van de werken. We gaan nu eigenlijk werken voor de rijstroken, voor de mensen die van Gent komen en naar het turboverkeersplein rijden. Die gaan we nu in die zesde fase aanleggen. En eigenlijk zien we dan dat bestuurders die van Gent richting Zelzaten willen rijden, die gaan we eventjes over een extra rijstrook over het turboverkeersplein sturen. De hinder voor de automobilisten blijft ongeveer dezelfde. Er zijn versmalde rijstroken en er is een snelheidsbeperking. Maar het blijft wel opletten, want vanaf maandag zal de verkeerssituatie veranderen. Er zijn al een aantal ongevallen gebeurd. We proberen de werf zo veilig mogelijk te organiseren. Maar let daar toch zeker op als je hier als automobilist al een bepaalde situatie gewoon bent de laatste paar maanden. Ja, vanaf maandag verandert het weer helemaal. Dus let zeker goed op en kijk zeker goed uit als je de werf betreedt. Tegen midden april moeten de rijstroken klaar zijn en dan is fase 6 afgerond. Daarna moet het verkeersplein nog afgewerkt worden. Ja, klopt. Mensen die hier regelmatig voorbij rijden zullen het wellicht gezien hebben. We zijn volop aan het werken aan de geluidsschermen. Een hele lange rij staat er al. Er zijn er nog een aantal die erbij komen. Maar ook werken we aan nog wat groene inrichting rond het turboverkeersplein en rond de weg. En ook vooral ook belangrijk, er komen ook nieuwe fietspaden die we al hebben aangelegd. Die mensen nu al kunnen gebruiken. Dus dat is toch wel belangrijk dat het niet alleen een project is voor de wagen, maar ook voor de hinder van de buurt, die geluidshinder, proberen we te verminderen. En de fiets zal ook comfortabeler zijn in de toekomst. De werken zijn nu iets meer dan een jaar bezig. Als alles goed gaat, is het turboverkeersplein tegen de zomer volledig klaar. Ja, we gaan heel snel vooruit. We willen hier op dit drukke verkeerspunt de hinder zoveel mogelijk beperken. Dus we hebben heel snel gewerkt, we hebben gefaseerd gewerkt, zodat eigenlijk ook tijdens de werf alle bewegingen mogelijk bleven. En dan toch die werf kunnen realiseren op een jaar en een half. Ja, dat is toch wel een sterk staaltje techniciteit en uitvoering waarop we goed hebben gewerkt.